Zo. Daar. Het is een vrije dag, dus wat is er mooier dan een paar ganzen uit de lucht schieten? Nou, we hebben beide wel een beetje een activistische inslag, maar niet zozeer dat we voorop lopen of zo. We noemen het ook wel stil activisme. Uiteindelijk is het natuurlijk ook zo dat wij het kwetsbare soort zijn. Want wij kunnen niet zonder bomen overleven en bomen kunnen prima zonder ons overleven. Maar dat besef, kennis over bomen is tegenwoordig met een muisklik te vinden. Maar dat besef is gewoon heel erg schaars. Ik zat vroeger in improvisatiebandjes en die heb ik Jan eens gezien optreden. En we hebben ook later samen gespeeld, samenwerkingen gedaan, cd's gemaakt. Vroeger ging ik naar exposities van Christiaanse werk kijken zonder dat hij het wist. En daarna leren we elkaar kennen via muziek. En ik wist dat Jan dichter is, maar ik wist ook dat Jan natuurliefhebber is en echt een vogelaar is. Tot een paar jaar terug Christian zei van, ik wil graag wel iets met jou doen en het veld ingaan. Want ik wil graag alles wat ik beleef als ik buiten schilder, wil ik meenemen in het werk. En ik weet nog niet precies hoe, maar kunnen we dat een keer proberen. En ik had altijd het plan om een tekening te maken met tegelijk het gehoor erin, dat wat je hoort. En toen heb ik Jan benaderd van Jan, zou je met mij in het land willen gaan? En dan ga ik iets maken. En hetzelfde moment dat ik dat maak, noteer jij wat je hoort. Zodat mensen een soort totaalbeleving krijgen van het moment van in dat veld werken. En later kwam ook zijn gevoel erbij, wat hij beleeft. Zo is het gekomen eigenlijk. Een stukje verder, daar heb ik nog gestaan, weet je dat nog? Ja. Even hier kijken, een stukje verder nog. De wind der ruitkragen der. Ook heel rigide, want het was ook zo als ik mijn perceeltje neer had gelegd en ik zei nou het is klaar. En dan noteer ik de tijdstip dat ik klaar is. En Jan hoorde nog een hele mooie roerdomp of zo, daar kwam die niet in. Kwam niet in zijn tekst, want die viel buiten de tijdstip. Dus dat is een heel exacte manier van je opnemen, wat je hoort en wat je ziet. Ja, ik vind als je iets doet, dan moet je het ook eerlijk en je moet waarachtig zijn. Hè? Anders heeft het geen waarde voor mij. Je moet het eerlijk doen, waarachtig doen. Geen geveins. Het moet precies kloppen. Dat is het eigenlijk. Oprechtheid eigenlijk, op een bepaalde manier. Tot een bepaald niveau, hè? Want je moet altijd sjoemelen, dat is ook zo. Hè? Maar wel zo ver mogelijk. Back. Hierden. Treem deel. Bjerkeloeden deel. Ik ben van oorsprong jurist en op een gegeven moment ben ik mezelf gaan afvragen eigenlijk waar wil ik me voor inzetten in dit leven. Wat vind ik echt belangrijk? En na een beetje soul searching ben ik op natuur en milieu gekomen. Dat ik me daar erg veel zorgen over maakte. En ook er al dieper over nadenkend eigenlijk. Dat ik op een van de oorzaken van waar we nu met z'n allen in zitten, dat voor mij toch vervreemding is van de natuur. Je had toen dat boek van Richard Louv, Het laatste kind in het bos. Waaruit blijkt ook dat kinderen ontzettend veel voordelen hebben voor hun ontwikkeling
als ze ermee in contact zijn. Maar ook dat eigenlijk ervaren en beleven van de natuur, dat dat de voedingsbodem is voor een respectvolle houding naar de natuur en ook voor de natuur willen beschermen. Dus toen dacht ik, als dat zoiets fundamenteels is en als tegelijkertijd kinderen steeds meer in steden opgroeien en de natuur uit hun omgeving wordt gedelete, dan zou het in het kinderrechtenverdrag vastgelegd moeten worden. En dat is eigenlijk toen het project wat we begonnen zijn. Je ziet eigenlijk aan deze boom dat het leven op hem in heeft gebeukt. En dat er ook nog allerlei dingen ingekerfd staan. En dat hij kan zichzelf herstellen. Dus bomen kunnen zich verweren. Dat doen ze op een andere manier dan mensen. Ze grendelen wonden af. Dus ze kunnen die wonden niet echt herstellen. Maar deze boom is gewoon weer gaan omwallen, zeg maar. En juist doordat hij van dat trauma hersteld is, heeft hij zo'n uniek aanzien gekregen. En altijd als ik hier mensen zie wandelen, dan staan ze erbij stil. En het is dan ook de boom waar de trouwfoto, onze mooiste trouwfoto, onder is gemaakt. Ja. Wij vinden dat er in het algemeen respectloos met bomen wordt omgegaan. Maar dat kwartje is bij mij dus gevallen door Ronald. Dit is eigenlijk de rand waarop die afgrendeling ooit is ontstaan. Nou, dat is knoerhard en ondanks dat het beukenhout is, rot dat niet meer weg. Dat zit zo vol met allemaal stoffen die boom duurzaam maken. Dus deze boom, die heeft zijn trauma totaal onder controle. Maar dan zie je dus inderdaad door het bewegen, en dan staat hij wat te wiebelen, hop, maakt hij meer houtweefsel en dan wordt hij weer sterk. Ja, dat zijn de dingen, dan ga je van zo'n boom houden. Ja, dat is wel leuk, hè? Nu regent het, nu moet ik me aanpassen. Dus ik moet het heel anders schilderen dan ik anders doe. Of heel anders, ik moet andere tactiek toepassen. Ik moet met de rug naar het landschap staan, omdat de regen daar vandaan komt en mijn paneeltje anders veel te nat wordt. Dus ik moet heel snel schilderen. Dan heb je soms kans dat dan kom je op een ander idee. Dat is het mooie van buiten schilderen. Eén had tegenwerking. Eén had tegenwerking. Ik wil het wel een beetje, Ik wil het niet meer. Maar ik heb laatst ook met vrij veel regen geschilderd. Het ging toch, enigszins ging het wel. Je moet gewoon, als het te nat is, dan stoot alles af, hè. Maar wij hebben beide wel een beetje een activistische inslag, maar niet zozeer dat we voorop lopen of zo. We noemen het ook wel stil activisme. We willen gewoon met ons werk iets laten zien. En vervolgens daar, als we daar de gelegenheid voor krijgen om ons verhaal daar ook bij te vertellen, hoe we dat beleven en hoe wij. Christian noemt het altijd wel zo mooi van het landschap, dat is onze muze. Daar gaat ons werk over, daar gaat mijn schrijven over en daar gaat Christian zijn schilderwerk grotendeels over. En dat landschap dat leidt, hè, daar plegen wij als mensen van allerhande ingrepen in die grote invloed hebben op dat landschap en heeft dus ook invloed op ons werk. En dat willen we toch wel laten zien en willen we vertellen. Ja, in boswerk wou ik dus wel me totaal vrij voelen. Hè? Voor het schilderen zie ik het eigenlijk, ik heb
pijlers. Dat is stilte, waarneming en vrijheid. En ik wil zoveel mogelijk vrijheid nemen. En gelukkig omdat ik al een tijd schilder, heb ik aardig wat vocabulaire qua schilderstijlen. Schilderstechniek eigenlijk. En dus ik ben ergens, dus nu moest ik heel snel schilderen. Dus dat is ik kan gewoon een bepaald laadje opentrekken en denk ik, op een expressionistische manier en snel en vlot te schilderen. Je gaat ergens zitten en wat gebeurt er in een uur of 1,5 uur dat je je helemaal overgeeft aan zo'n plek. En je bent helemaal stil en je bent daar en wat gebeurt er dan nog en wat is daar dan nog? Welke vogels hoor je nog? Welke dieren komen nog langslopen? Wat vertelt dat gebied jou? Dus het is ook een soort staat van het gebied op dit moment, zoals wij dat dan hebben beleefd en wat er nog is en wat je kunt zien en horen. En de natuur, dat klinkt altijd afstandelijk, hè? Maar de natuur, dat zijn wij allemaal natuurlijk. Hè? We hadden het een tijdje terug ook over natuur, dat is leven en wij zijn het leven. Dus het staat niets buiten ons. Als we natuur kapot maken, dan maken we onszelf ook kapot. Het is een soort collectieve zelfmoord waar we een beetje in zitten tegenwoordig. En dat is toch heel jammer. Dat is ook als je buiten staat, je maakt deel uit van het landschap. Hè? Dus dan kan je ook niet onverschillig blijven. Dan ben je super betrokken. En als je dus in een atelier werkt of je zit achter een bureau te werken en een gedicht te maken of zo, dan is die betrokkenheid toch weg. Dan sta je met de rug naar de wereld toe. En we komen voort uit het landschap. Hè? We leven in het landschap en we sterven in het landschap. Hè? We zijn hier in de Mestdag-collectie in Den Haag. In een museum dat is opgericht in 1887 door Hendrik Willem Mestdag en Sientje Mestdag van Houten. En zoals je ziet nog behoorlijk een historische sfeer. De Mestdags waren kunstenaars, maar daarnaast ook verzamelaars. En zij brachten een collectie bijeen van Franse schilderijen en Nederlandse schilderijen uit de 19e eeuw. En zij zijn vooral beroemd geworden met hun collectie omdat ze prachtige landschappen bij elkaar hebben verzameld. Vaak heel sferische landschappen. En het is de belangrijkste collectie van barbizonkunst buiten Frankrijk. En een hele representatieve collectie Nederlandse kunst uit de 19e eeuw. En dat was dus een museum voor moderne kunst in die tijd. En daarom vinden wij het ook heel logisch om af en toe tentoonstellingen met hedendaagse kunst te maken. Om een eigentijdse blik te geven op de collectie. En dat is wat Christiaan Kuytwaert en Jan Kleefstra absoluut doen. Hier ben ik. In een bos. Een klein bos. Het zoveelste organisme dat ouder is dan ik ben. Gelukkig weet ik vrijwel niets van haar. Eind 19e eeuw trokken veel Nederlandse kunstenaars de natuur in om buiten te gaan schilderen. Want daar konden ze het beste de sfeer op een bepaald moment weergeven. En als je dit werk ziet van Anton Mauve, waarbij we waarschijnlijk Hendrik Willem Mestdag of zijn broer Taco aan het werk zien buiten, dan doet dat toch meteen denken aan hoe Christiaan Kuytwaert daar op zijn krukje zit achter zijn schilderskist. Wat schildert hij nou eigenlijk? Het is gewoon één groot stuk omgewoelde aarde. Lijkt niet heel interessant. Maar voor deze kunstenaars was de natuur sowieso interessant. Het zijn moederbomen. Bijeengekomen om een leven te volbrengen. De opeenhoping heeft een magische kracht. Alsof het herhalen van zinnen nog rond de ziel danst. Kom maar, kom maar. Kom maar. Dit is het boek geworden. In het midden van het boek, als een soort boomstam, zit het verhaal van Annelies. Je kan het ook zien, dit is een soort boomstam van het boek. Dat is dus van Annelies. En links daarvan en rechts daarvan het werk van Jan en van mij. Voor mij is een boek altijd toch iets heiligs. Je zit zo als mens vast aan je eigen vorm. Je kan bijna niet buiten je eigen levensvorm denken. Dus je kan niet zien dat... Kijk, wij hebben een bewegingsapparaat, voeten. Maar bomen bewegen ook.
Maar die hebben dat gewoon op een andere manier georganiseerd. Die hebben zaden die ze door de wind laten meevoeren. Of dieren helpen hen. En onder de grond kunnen ze ook allerlei dingen uitzenden, communiceren. Dus ze hebben gewoon een andere manier. Ze zijn gewoon anders georganiseerd. Maar de functies zijn hetzelfde. Als je gaat zien dat het echt levende wezens zijn. En dat ze daarin heel fascinerend zijn. Ja, dan wil je ze gewoon goed behandelen. Dan ben je daardoor geraakt. Dus het is heel belangrijk dat dat besef landt. Het besef dat het levende wezens zijn met een eigen bestaansrecht. En het besef dat wij volkomen eenzijdig afhankelijk zijn van de wereld van de bomen en de planten. We zijn hier aan de rand van Akkerum. Waar ik als jongetje al elke zondagochtend met mijn broertje het land in liep om een rondje te lopen. Nou, in de winter probeer ik wel zoveel mogelijk dit soort ochtenden mee te pakken. Maar op zaterdagochtend, vrijdag en zaterdagochtend is dat al heel lastig omdat er heel veel gejaagd wordt. En daar wil ik liever niet getuige van zijn. Hier gaat al mijn schrijven over. Over dit soort openheid en verbinding met elementen in dit landschap. Maar omdat we hier dit zodanig vernacheld hebben en opgeofferd aan het geld, ben ik een paar jaar terug gedacht van nou, ik moet de bossen opzoeken. Het is echt wonderbaarlijk. Bij de eerste krans zijn ze meteen helemaal stil. En daarna gaan ze weer verder. Ja, dit heeft het dus alweer veroorzaakt. Nou, we hebben hier een grassoort gecreëerd waar ganzen waanzinnig dol op zijn en het heel goed mee doen. Die vogels die komen hier alleen maar omdat ze zich hier heel prettig voelen in het landschap wat wij zelf hebben gecreëerd. En vervolgens gaan wij ze bestrijden omdat we vinden dat er te veel van zijn. Dus we stoppen miljoenen en miljoenen in het behoud van een aantal soorten die zich in het landschap helemaal niet meer thuis voelen. Wat we vergeten te doen, is weer een landschap voor hun creëren waarin ze zich thuis voelen. Dat doen we niet, want dan komen we aan de landbouw zoals die zich nu manifesteert als een industrieel gebruik van het landschap. Daar durven we niet aan te komen, dus we pakken het niet bij de bron aan. En toen ze een paar jaar terug in Friesland het ganzenakkoord opbliezen en overal gingen verspreiden dat het eerst maar eens beter was om de aantallen terug te brengen. En dat we dan wel weer eens verder zouden praten. Dus dat was een soort vrijbrief van schiet er elke winter maar zoveel mogelijk af als je kunt. Omdat die taal zodanig verbonden was met, met wat ik hier allemaal beleef, maar ook met die boodschap. Sindsdien heb ik niet meer in het Fries geschreven. Dat lukt me gewoon niet meer. Als je naar de zoogdieren kijkt, is 60% is vee, 36% is mens en 4% zijn wilde dieren. We zijn zo uit balans geraakt, hè? Het evenwicht is zo zoek. Misschien kan ook een schilderkunst, denk ik wel eens een beetje, een soort vertraging oproepen. Hè? Een schilderkunst is natuurlijk het medium van de vertraging. Misschien kan dat iets helpen, want dat hebben we eigenlijk nodig, hè? Vertragen. Misschien kan dat ook weer een druppeltje. De Mesters waren allebei kunstenaar. Sientje Mester van Houten is vooral bekend als stillevensschilder en ze schilderde ook landschappen. En Hendrik Willem Mestag is een beroemde zeeschilder. En zijn bekendste werk is het panorama van Scheveningen, waarvan we hier een studie zien. En wat weinig mensen weten is dat dat schilderij ook een licht activistische toon heeft. Want hij schilderde het Seinpostduin, een duin dat vermoedelijk al op dat moment afgegraven zou gaan worden om er huizen en hotels te plaatsen. Terwijl hij het een prachtige plek vond waar je van alle kanten de zee en de omgeving zag. Hij heeft zelfs een ingezonden brief aan de gemeente gestuurd om te proberen dat mooie stuk natuur schoon te behouden. Maar dat heeft niet mogen baten, maar we hebben wel de prachtige kunst.
En dat past zo mooi ook bij het werk van Kuytwaert en Kleefstra. Toen dit project op mijn pad kwam, het eerste wat ik zag waren de prachtige schilderijen van Christian Kuytwaert. En daarin valt op hoe origineel hij telkens weer in elk losse schilderij de natuur benadert. In kleur en in perspectief, waardoor het als serie een heel mooi geheel wordt. Maar in de loop van de tijd ontdekte ik natuurlijk daar nog veel meer diepte achter door de teksten van Jan en door gesprekken met hen. Waarbij nog duidelijker wordt dat zij in mooie teksten en in mooie schilderijen vooral onze blik willen sturen en laten zien hoe bijzonder de natuur is en ook hoezeer we die moeten koesteren. Jonge Kuytwaert was hartstikke gek op strips. Ook al op schilderkunst. Maar ja, ik wou naar de kunstacademie, maar dat kon niet. Toen ben ik naar de marine gegaan. Op mijn 16e tot mijn 20e. Dan ben je kort verband vrijwilliger. Dan krijg je dus een mooie premie mee. En met die premie kon ik dan naar de kunstacademie. Heb ik gestudeerd. Ik heb dat toen tegen niemand verteld. Je kreeg de sollicitatiedagen. En dan ging ik naar kunstacademies of zo, voor een toelatingsexamen. Maar ik zei dat tegen niemand. En later was wel eens één iemand heeft mij later weer teruggebeld van wat ben je nou gaan doen? En toen zei ik, nou ja, oh dat dacht ik al, zei hij toen. Nee. Ja, dat is ook heel wonderlijk, want ik had het er verder ook nooit over of zo. Ik was vroeger heel erg gesloten. Ik was een gesloten jongen. Super gesloten als graniet. Nu is het wat meer open gegaan, maar ik ben heel lang bij mijn vrouw en zo'n relatie zorgt dat je meer open gaat. Hè? En als je kinderen krijgt moet je ook meer open gaan en zo. Dus dat is wel een hele goede zaak voor mij geweest. Dus dat is wel, dus die jonge Kuytwaert en die oude Kuytwaert, daar zit wat dat betreft een enorm verschil. Ik ben zelf dus gereformeerd opgevoed. En dat is heel erg positief voor mij geweest eigenlijk. Ik ben het helaas niet meer, maar ik heb dus wel een enorme verwondering naar wat ik zie. Ik zie het wonder in de dingen. En dat komt door dat zaadje wat toen door mijn opvoeding in mij is geplant. Dus ik accepteer dingen niet zomaar. Hè. Ik zie het echt als een wonder. Wat ben ik gezegend, mooi dat gereformeerde woord te gebruiken, gezegend om dit allemaal mee te maken. Ik denk toch wel dat een boom of een bos helpt je wel om contact te maken met jezelf. Met je wezenlijke zelf, zeg maar. Maar ook een beetje meer universeel iets. Het is je hele leven wel een zoektocht van wat is dit nou, het leven. En ik denk dat als je gewoon naar buiten gaat, dat je dan toch wel iets van de essentie meekrijgt. Wat dat ook is. Misschien, ik kan nu niet meer verder. Ik doe meer erin, want anders had ik niet eens door eigenlijk. Dat het zo erg regende. Maar wie moppert op het weer, wie moppert op de Heer. Die mag je meenemen. Ik vind het ook wel charmant, zeg maar, dat het zo half, dat er een soort ruigheid in komt. Want ik ben natuurlijk een ontzettend precies mannetje, dus bij mij komt er nooit een ruigheid in. Maar als ik buiten schilder, moet er wel een soort ruigheid in komen soms. Dat kan niet anders. Binnen heb ik alles onder controle. En hier niet. Hier is een beuk omgevallen. En dat is redelijk recent gebeurd. Gewoon van ouderdom. Wat ik hiermee wil laten zien, eigenlijk bootst dit een beetje na hoe het in een oerbos gaat. Daar heb je op een gegeven moment een woudreus. Die zijn levenscyclus heeft voltooid en met een doffe dreun ter aarde stort. En wat er dan gebeurt is dat er een bescheiden, je kan het hier ook heel goed zien, een bescheiden open plek ontstaat. Waardoor er weer licht in het bos komt, op de bosbodem. En dat geeft de nazaten, de nakomelingen die al klaarstaan, de gelegenheid om omhoog te schieten en te gaan groeien. En wat heel belangrijk is, in een natuurlijk bos blijft zo'n boom liggen. Je ziet dat het hout helemaal verpulvert en dus weer teruggegeven wordt aan de aarde. En het hout is voer voor heel veel insectensoorten en dat is weer voer voor vogels. En op die manier verrijkt het geheel en wordt het diverser. Het bos spreekt. Opeens komt het beeld bij mij binnen. We zijn een aantal jaren en vele kaalkaprondes verder. Hoe duidelijk wil je het hebben, denk ik bij mezelf. Hier is het bos aan het woord. Ja, dit is het bomenkerkhof dat ik beschrijf in het boek.
Hier zie je dat de bomen gewoon, de wind vrij spel heeft gekregen over de kapvlakte. De bomen hun bufferzone kwijt zijn en precies in de waairichting van west naar oost omgegaan zijn. Staatsbosbeheer is natuurlijk van oudsher een overheidsdienst. Geleidelijk is de dienst geprivatiseerd. Maar toen is Henk Bleker eigenlijk nog een stap verder gegaan. En die heeft gezegd, Staatsbosbeheer moet gaan ondernemen met zijn bossen. Dus die moet voor iets van 60% eigen broek ophouden. Kijk, de markt betaalt niet voor biodiversiteit. De markt betaalt niet voor schone lucht. De markt betaalt niet voor natuurbeleving. De markt betaalt voor hout. En mountainbikers, die willen ook nog wel betalen om in het bos los te kunnen gaan. Wat zou het kunnen doorbreken? Ja, je boekt dan, maar schoonheid en verleiden? Wat zou het kunnen doorbreken? Ja, ik kan eigenlijk alleen maar zeggen wat het bij mij doorbroken heeft. En dat is gewoon op enig moment stoppen met die rat race, die toch in die end tot een vernietiging leidt van de natuur en later van onszelf. Eruit stappen, verstillen, vertragen, jezelf eens wezenlijke vragen gaan stellen en het leven recht in de ogen gaan kijken. Maar dat is op dit moment hartstikke moeilijk, want er is hartstikke veel pijnlijke dingen aan de gang. Dan moet je even je moed voor bij elkaar rapen en durven voelen. En dan ergens denk ik, want ik ben ook ontzettend boos soms. Maar als je daardoor heen zakt of zo, dan kom je toch ook wel bij een soort bron van, ja, en nou ga ik me er in ieder geval wel voor inzetten, wat van waarde is. Dat is wat ik kan doen en dat is wat in mijn invloedssfeer ligt. Ik hecht me niet aan leven dat ongelijkheid verheerlijkt. Ik voeg me enkel naar het overleven om naar het verhaal van de aarde te luisteren. Mijn hand op een boom te leggen, mijn verwantschap een kus op de wang te drukken. Terugkeren. Dat is wat het leven doet. Al maar door. Zo eenvoudig is het.